Zo'n 15 Oekraïense band krijgen zo'n een paar weken basisonderwijs op CBS de Hoeksteen in Dokkum. Het is een initiatief van onderwijsorganisaties in Noord-Oost-Friesland en Dantebadiel. Het wie eerst pionierje, maar intussen binnen band en leerkrachten heel veel meer op een raar stemt. Het gaat steeds beter. We moesten in het begin wel even wennen. De band moeten wennen, wie moesten wennen. Maar nu is het van, oh ja, we verstaan elkaar wel wat beter. We doen het met de mobiel, de vertaal-app hebben we erbij. En we doen met handen en voeten en crypto's. En ze snappen het heel goed. Vrijwilligers van het Bolwerk en Tjerken staan paraat om de band van haar opvanglocaties naar squallen te vervieren. Alles om ervoor te zorgen dat de band normaal onderwijs volgen kunnen. Want na alles wat ze mooi maken hebben ze verlet van een veilig plak. Ze praten er net volle oer, maar wel tekenen. Hè? Dat ze echt in de machines tekenen, of alles zwart tekenen, of reed. Ja, bloederig. Dus wat dat dan gaat, ja, kist het er wel uithalen. Samar in een vreemd longenwenje met mensen die een oren praten, is een grote omslag. Hoewel het je goed regelen is voor haar, ben ik gewoon ding van de band nog wennen. Від моєї школи ця школа відрізняється перше розміром, друге новими друзями, а також уроками. Я сьогодні робила нідерландську мову, математику, а також через декілька хвилин у нас буде фізкультура, тому я буду займатися спортом. De band binnen tussen de 5 en 12 jaar. Ze komen uit verschillende regio's in Oekraïne en het ene band had slimmere dingen mooi maken als het oren. Er wordt daarom vooral zocht naar maatwerk om ze voor u te helpen. Voor sommige bands zult budgetten dat ze nog aansluiting houden op het onderwijs in Oekraïne. En dat ze misschien digitaal of op andere wijze ik nog dat onderwijs volgen. En voor andere bands budgetten dat ze hier blowen. En dat we dus wat hogere ambities hebben om ze ik meidwan litten te kennen in het basisonderwijs of voor een aantal bands die hier zitten hield ik het voortzettenonderwijs.